Libje als hoeder van de meesken, Stjerre als verzetsheld en daarna officieel zielig verklaren worden. Dat toen kwam Titus Brandsma, een priester uit Boalzet die het voornaam werk die in de katholieke wereld, maar stoor in een Duits concentratiekamp in de Tweede Wereldoorlog. Titus Brandsma werd in 1984 door de paus zielig verklaren. Net alleen door de katholieken, maar ook door andere mensen wordt Brandsma bewonderen vanwege al het werk dat hij deed om de mensen van verschillende richtingen mooi en waar in contact te brengen. En zo een bijdrage te leveren aan een vreedzame vrouw. Het is dan ook vreed dat krijgt hij toch onverdraagzames om het leven komen is. Zo'n de tijd van de verlichting in de 18e eeuw had de kerk geen officiële band meer met de oertijd. Maar de scheiding van kerk en staat betekent net dat de kerk geen invloed meer had op een maatschappij. Ja, dit zie de hervormde kerken de sterkste positie. Maar aan het eind van de 19e eeuw op een jaar de gereformeerden, de katholieken, maar ook de socialisten en de liberalen. Alle richten ze haar eigen organisaties op. Elke groep krijgt zijn eigen squallen, sportclubs, kranten, jeugdverenigings enzovoort enzovoort. Van ouds binnen de katholieken het sterkst vertegenwoordigen in het zuiden van het land. En binnen de protestanten in het noorden in de meerderheid. Dus ook in Friesland. Maar hier en daar in de provincie zijn de lietse gebiertjes die al zo'n eeuwen katholiek binnen. Bijgelijks in en Boalzet heen wij nog altijd een proto-katholiek. In 1881 wordt in Oegekleester onder Boalzet Anno Sjoerd Brandsma binnen. Als jonkje van Alve hier verhuisde naar Brabant om daarna een kleesterskwallen te kennen. Hij wordt daar priester wijd en een paar jaar later gaat hij naar Rome daar om filosofie te studeren. Als er als volwassen man rondkomt, krijgt hij werk in het hoger onderwijs. Eerst in de stad Os en later aan de Universiteit van Nijmegen. In Friesland sluiten gewoon katholieken haar oren bij het Rooms-Friesk Boem, een onderdeel van de Frieske beweging. Brandsma, die hem intussen Titus Brandsma nemen liet, had bij zijn verblijf in Rome al in de gaten gekregen hoe belangrijk een eigen taal is. En hij werkt het zo vol mogelijk mooi om het Friesk bij de katholieke kerken te behelpen. Hij helpt bij het maken van Friestalige bibelverhalen, veskes en bidboeken. Hij schreeuwt ook verhalen in het Friesk en leert soms zelfs een Friestalige mis. Titus Brandsma strebt naar een vreedzame maatschappij dat mensen op basis van christelijke nuisten leefden goed met waar omgaan. Goed onderwijs ziet hij als een belangrijk uitgangspunt. En daarom spant er hem in Friesland in voor de provinciale onderwijsrie. Maakt het hem sterk voor de oprichting van een universitaire studie Frieske taal en letterkunde. En werkt het er mooi aan de komst van de Frieske Academie. Ik mooi kranten bemoeideren. Brandsma is landelijk adviseur van de katholieke Dagblad-journalisten. Die functie brengt hem in zwierigheden als de Tweede Wereldoorlog uitbreekt. Hij adviseert journalisten om gewoon stukken die ze van de Duitsers publiceren matten net in de kranten te zetten. Daar krijgen de Duitsers lucht van. Ze hielden Brandsma al op het eer omdat hij dan al verschillende keren opkomen is van Joodse baan op de katholieke squallen. Maar nu hebben ze haar nog van hem en pak hem op. Brandsma bedaart in concentratiekamp Dachau, dat er in 1942 omkomt. Oerlibienen van kamp Dachau vertellen later dat Titus Brandsma daar ook griezelig te lijden had. Maar dat er dit lot op wonderbaarlijk sterke wijze droegen had. En zelfs een grote stiepe wie van de orengevangenen. In een rief van een jaar na de oorlog werd hij op verschillende plekken in Europa eren als verzetsheld, als christen, als katholiek en als Fries. Toch standbeelden voor hem op de rugtje, instituten naar hem te nemen, in musea aandacht aan hem te schenken en zelfs terug hem zielig te verklaren.